Dat is arbeid voor een die zich ooit dood houden. Want nee, voor een die een heel lang arbeid doet. Dat is, dus snel benauwd. Ik höre die hele blote Rohr grummeln und der hat so viel ein bisschen aufgeholt hier. Ja, daar is dat het goed voor een aanspreken. Was dan? Dit, dat irgendwann zeggen. Dan spätestens wenn dit nicht mehr sein kannst. Du, aber weißt du, was mooi ist? Ja. Dat met sneeuw, dan moest je hem voorstellen, bij de hit, hörst du auch noch Schneeschke.